Hou op mijn phone, man. Ja, hoor je side? Ja, baby, kan ik kijken eens over in de gastenhoek. En nou is ik sober, nou is ik jong, ik dabbel het dang. Achterop dan is ik uit dit een. Goed wat ik heb, maar maak uit dit zin. Hou gewoon vast, hou op mijn phone. Baby, kan wat doen, wat ik ringtone. Ja, ja. Ja, baby, kan ik denken dat is over in de gastenhoek. En nou is ik sober, nou is ik jong, ik dabbel het dang. Achterop dan is ik uit dit een. Goed wat ik heb, maar maak uit dit zin. Hou gewoon vast, hou op mijn phone. Baby, kan wat doen, wat ik ringtone. Ja. Ja, ja, Falagoa. Ja, ik record samen met body. Kijk die chain om mijn nek. Ons maakt altijd money, honey, honey. Zij lijkt ze bunny. Ha. Ja, baby, kan ik kijken als over in gasten. En nou is ik sober, nou is ik jouw nek, dabbel het dang. Als er heb, dan is ik altijd een. Goed wat ik heb, maar maak altijd zin. Warm. Als ik spit, is het warm. Mijn bro, kijk, ik blijf ook kalm. Hero alight, en net in mijn guai. Allemaal mijn bro zijn niet weer dan gelijk. Weer dan gelijk. Ja, baby, kan ik denken dat is over in het gastenhoek. En nou is ik sober, nou is ik jouw nek, dabbel het dang. Als er heb, dan is ik altijd een. Goed wat ik heb, maar maak altijd zin. Ja, ja, hou gewoon vast, hou op mijn phone. Baby, girl, wat doe aan mijn ringtone? Ik record samen met body, kijk die chain om mijn nek, ons maakt altijd money. Altijd money. Ja. Hou op mijn phone na!